belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao heeft gisteren bekendgemaakt dat afgelopen maandagnacht er een poging is gedaan een truck van Curaçao vol met brandstof te stelen. De chauffeur had snel in de gaten dat iemand op de truck was geklommen en reed toen naar het politiebureau bij Rio Canario. Curaçao laat weten dat het stelen van een truck vol met brandstof totaal geen zin heeft. Er is geen geld in de truck en het is bijna onmogelijk om iets met de brandstof te doen zonder kennis van zaken van de truck. Minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Ornelio Kid Martina, heeft bekendgemaakt dat alle ambtenaren en gelijkgestelden een eenmalige compensatieuitkering krijgen van 1750 gulden. De uitkering dient als compensatie voor de drastische maatregelen die moesten worden toegepast om in aanmerking te komen voor begrotingssteun vanuit Nederland tijdens de coronapandemie. De overheid wil met deze uitkering hun waardering laten blijken aan de ambtenaren. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos sempre de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento como te comini abo. Volgens minister van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Ordening, Charles Cooper, is er veel geld nodig om de wegen te herstellen op Curaçao. Hij is momenteel in gesprek met het CFT en Nederland om 50 miljoen te kunnen gebruiken om de wegen en viaducten te herstellen. Voor dit jaar is er al 10 miljoen beschikbaar en daarmee zullen tussen de 14 en 20 slechte wegen op Curaçao worden hersteld. Het Nederlandse marineschip Zijne Majesteit Groningen heeft binnen 24 uur 2 drugstransporten onderschept. Daarbij heeft het schip naar schatting 1000 kilo cocaïne in beslag genomen. Er zijn bij de beide acties in totaal 5 mensen gearresteerd. Die zijn allemaal overgedragen aan een schip van de US Coast Guard. Ook de drugsvangsten, in totaal 1040 kilogram, is aan Amerika overhandigd. Veel agenten en leden van het Atraco-team waren gisterochtend aanwezig bij de Kaya Tula. Daar werd de 16-jarige Luis Felipe Lopez Santiago gearresteerd. Luis Felipe is geboren in Colombia. Hij ontsnapte 2 maanden geleden uit het justitiële detentiecentrum JJIC. Hij zat er vast vanwege het plegen van een gewapende overval. Ontwikkelingsmaatschappij Porto Corsao heeft een alternatief plan voor de waterkant van de raffinaderij gepresenteerd. Deze kant van het terrein zou erin veranderen in een duurzaam gebouwde landmark met haven. Het moet een ontmoetingsplek met winkels, horeca, cultuur en groen worden. Porto Corsao is een initiatief van ondernemers in Curaçao en Nederland dat samenwerkt met internationale specialisten op het gebied van duurzame, stedelijke en economische ontwikkelingen. Curaçao heeft gisteren bekendgemaakt dat afgelopen maandagnacht er een poging is gedaan een truck van Curaçao vol met brandstof te stelen. De chauffeur had snel in de gaten dat iemand op de truck was geklommen en reed toen naar het politiebureau bij Rio Canario. Curaçao laat weten dat het stelen van een truck vol met brandstof totaal geen zin heeft. Er is geen geld in de truck en het is bijna onmogelijk om iets met de brandstof te doen zonder kennis van zaken van de truck. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.